het zeilgeschreeuw. Hey, hey, Wiki, Wiki, hey. Blijf oh aan de weer. Na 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 na. Wiki. Angst voor de wolf maakt hem niet blij. En dan die stormen nog erbij. Maar wolven hier en stormen daar. Hij is niet bang voor het gevaar. Hey, hey, Wiki, hey, Wiki, hey. Hij is nu het zeilgeschreeuw.